Het is een van de eerste echte grote musicals waar ik hinderwijs ben. En dat maakt het voor het direct echt dat dat indruk maken had en dat dat niet hengenbleun is. Dodger, dat is zijn kameraadje. Fagin is de baas van de band, de bad van alles. Ja, het is echt in die Charles Dickens-stijl. Grappig, Jelke had nog geen baard, Bigger Leaks. Ik had donker hier voor de rol van June Carter. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En deze keer weer een nieuwe top 5 van Chits. En deze keer is de top 5 van mijn favoriete musicals. En ik wil een beetje de musicals waar ik nog een beetje extra feeling mee heb. Omdat ik bij zelf in mij spelen ga of regisseren ga. Dus mijn top 5 van musicals. Op nummer 5. Op nummer 5 heb ik de Drie Musketeers. Het is een van de eerste echte grote musicals waar ik hinderwijs ben. En dat maakt het voor het direct echt dat dat indruk maken had en dat dat niet hengenbleun is. En ja, al die versjes ken ik mij jongen. We zijn met de hele familie toen hinderwijs, dus iedereen zongt die versjes uit mij. Er zitten 2 favoriete nummers van mij. Eén is een beetje triest, dus die laat ik je net zien. Maar de andere is, ja, ik wil een bekend nummer denk ik van de meeste van je. Want ja, bij de Drie Musketeers, je hebt natuurlijk één voor allen en allen voor één. Dus ik laat je een liedstukje zien uit de musical Drie Musketeers. Eén voor allen, allen voor één. Eén voor allen, allen voor één. Een nieuwe dag gloort aan de horizon. Eén voor allen voor één. De duisternis wijkt nu de morgen komt. Zij aan zij, schouder aan schouder. Wij met iedereen. Zij aan zij, schouder aan schouder. Eén voor allen, allen voor één. En allen voor één. Nou, te gek toch? Ja, ik vind het gewoon heel krachtig spelen. Just gewoon dat ze echt willen op het podium hebben, vind ik altijd wel heel mooi om te zien. En dat ze alle inzetten van de volle 200%. Dus ja, dus je hebt zeker in mijn top 5 dus. En dan mijn nummer 4. Op nummer 4 had ik de musical staan Oliver Twist. Ik ga in de klas zitten bij Jaap, toen ik op de theaterschool zit. En die mocht de haarrol spelen toen hij een liedjonkje weer in de musical Oliver Twist. Hij had me daar beelden verschillen en ik weer eens voortverkocht. Ik ga door de oude films zien van Oliver Twist. En ja, het is gewoon, het verhaal is prachtig. Het gaat hoe een jonkje is in een weeshuis en uiteindelijk komt er weer een streetbende te lonen. Dodger, dat is zijn kameraadje. Fagin is de baas van de band, de bad van alles. Ja, het is echt in die Charles Dickens-stijl. Het is echt een geweldig mooi verhaal, mooie versjes. Dus ik wil je me eerst even, oh ja, wat het allerleukste is. Ik ga dus op de theateropleiding zitten en doe ik 16 uur weer. Wie dit mijn eerste echte grote musical die ik regisseer. Ik had stik heel veel skreun onderhand van de film en het boek. Dus ja, dit is mijn eerste echte grote musical. Dus ik laat eigenlijk even wat foto's zien van dat stuk. Maar ik wil je hem uit de film even mijn favoriete scènes zien laten. En dat is over het jonkje, de kameraad van Oliver Twist, Dodger. Check maar even. Come, sick of yourself. Part of the furniture. There isn't a lot to spare. Who cares? Whatever we got, we share. Come, sick of yourself. At home. Come, sick of yourself. One of the family. We've taken to you. So strong. It's clear. We're going together. Come, sick of yourself. Machtig hoe dat baasje speelt en hoe dat dan giet, maar dat stijl nu die boeskes. Ja, we hadden het ook heel leuk naspelen kennen. En we hebben alle versjes broekt hoe zetten naar het Fries. Dus dat was super mooi. Ik ga nog een paar foto's vinden in. Helaas had ik net echt beeld op digitaal. Ja, dat we vroeger nog videoband van doet waar je Oliver Twist spelen gaan. Maar ik heb wel een paar foto's van Oliver Twist. En ja, je moet je meer nog voorbij komen. En Oliver Twist wilde spelen terug met neefke. Die we toen 9 jaar Gerard. Zeg maar zijn leuke foto's. Ja, zoals ik zei, dat was dus de eerste echte musical die ik zelf schreeuwen en regisseren ga. En ja, toen is alles wel echt gegroeid dat ik dat echt machtig mooi vond. Het wiel zijn, want nou, vanuit mijn paken beppers kant, van de ene kant en de andere kant, die altijd muziek en musical al in de familie. Al je wil spelen en wil song en dat soort dingen. Dus ja, echt met de paplepel in je zeg maar. Dus, nou, en als je hem goed zoen hebt, dan zeg je hem echt nog dat ik met Paken Hein op het podium sta. Ik laat hem nog hier eens in de foto. Dus Paken Hein gaat hier in mij spelen. Dus mijn neefke en ik en mijn heid. Dus
ja, echt wel grappig, echt een familiestick. Dus check deze foto hier van Pakenheim. Nou, dat weer dan wel heel bijzonder als mijn zoveel familieleden op het podium stiert. Echt te gek. Dus ja, die stiert zeker in mijn top 5. En dan op nummer 3. Op nummer 3 had ik Jesus Christ Superstar. En ja, misschien ken je hem aan, of je Pakers en Beppers misschien wel nog de film. Het wie toen echt wel een beetje... ja, van die tijd wie het best wel een dingetje. Want ja, Jesus Christ Superstar is toch echt wel... nou ja, net iedereen weet het maar is. Maar wat zit er een power in die film en in die musical. Ik had de musical in Nederland gezien. Mijn Martin van der Starre, echt te gek. Maar ik wil hem toch het verskeer laten uit de film. Want hoe dat zong wordt, hoe dat die wordt, is toch echt wel uniek. En dit versje heet Heaven on Your Mind. Het is een liedsttukje van, uit de film Jesus Christ Superstar. Listen, Jesus, do you care for your race? Don't you see we must keep in our place? We are occupied. Have you forgotten how put down we are? I am frightened by the crowd, for we are getting much too loud. And they'll crush us if we go too far. If we go too far. Nou, wat had die man een power, hè? Ik hou ervan. Master van horror musicals, dat weet ik. Nou, ik hou er heel erg van. En dit is zeker een van mijn favorieten. Echt, ja. Nou ja, en bij nummer 2 en in zit ik wat in dilemma. Want ja, eigenlijk is Les Miserables gewoon mijn favoriete musical. Maar hij komt toch op nummer 2 te staan. Dus ik ga nog even van je mijn verschiet wat dan op mijn nummer 1 kan wezen. Ik ga echt in dubio's zitten. Want ja, Les Miserables, daar ben ik grut mee ben. Usheid, die draaide, die had in 92 nevens mij, had hij naar die musical west en die draaide die cd's gries. Hij had 3 keer op mij bestellen matten. Dus tussen de middag hij thuis kwam te eten, dan leidde hij lekker op zijn buik op de groen en dan lijden wij weer hem op een reg en dan jeden we naar Les Miserables. Dus ik en mijn zusjes kennen die teksten vlekkeloos meisjongen en krijgen hele warme gevoelens bij gewoon ja, van vroeger. En kwartlien ben ik nog weer met mijn hele gezin naar Les Miserables west en wat wie het machtig mooi. En ik zeg toevallig een heel leuk clipje van deze cast van Nederland. Dat ze speciaal voor de VPRO dienen had. Dus ik wil er een liedstukje uit zien laten en dit versje heet Nog één dag. Hier komt ie. Nou ja, en dat is dan qua acteurs wel top of the bill. Echt machtig mooi om te zien. Freek, ja, je zei het maar, ik ben alle jaar topacteurs. Dus mocht je hem nog kaartjes bemachtigen kunnen van de musical, zoek zeker heen again. Het is echt heel indrukwekkend. Het verhaal is geweldig, de bad heel volle. En de techniek, nou, potverdikke. En de zang, ja, heel hoogstaand. Echt te gek. Dus ja, eigenlijk wel een beetje gedeelde eerste plek, maar dat ben mijn nummer 2. En dan mijn nummer 1. Mijn nummer 1, ja jongens. Is dat ik al zei, het weer lastig kiezen. Want ik vind het beide geweldig. Maar dit stuk heb ik zelf scrum met Antje Soeboer. Onder de hand van de film Walk the Line. Die gaat door het verhaal van Johnny Cash. En ik zelf mocht de rol June Carter spelen. Mijn heid had de regie in. En Ivo Poelsma wie Johnny Cash dus. En ja, jongens, ik zag nog een hele leuke documentaire van de K-route van Omroep Friesland. En ik dacht, hoe leuk is het om daar een liedstukje van je emotie te laten. En ik zet de link er hier wel even bij. Kun je hem ook nog even heel dalsje in. Want dan stuur je hem ook gewoon broekjes. Had Jelke ik nog binnen. Echt grappig. Jelke had nog geen baard, bigger leaks. Ik had donker hier voor de rol van June Carter. Dus
ja, ik denk dat is misschien wel even geinig om zin te leren. Dus het weer vooral heel gezellig, wie een hele mooie ploegmeester. Er weer muziek, er weer dans, er weer... Ja, het weer een uniek spektakel. Dus hier een liedstukje uit de documentaire van K-route. En ja, ik ben wel benieuwd wat je me van vindt. Bij de familie van der Wal gaat het alleen nog maar over toneel. Hart Zaken is de regisseur. Dochter Tiffany heeft het stuk Mais Kreun en speelt de rol van June Carter. Dochter Ilse speelt de eerste vrouw van Johnny Cash. En schoonzoon Jelke, die heeft ook een paar rollen. Te gek toch? Mocht je het hele interview zien willen, check dan even de link hieronder. Ik zet hem erbij. En ja, het mooiste is, ik tref Ivo nog heel vaak, want nou ja, na dit stuk ben ik toch echt wel in de rockabilly scene belonen. Die muziek, ja, ik ben er echt helemaal gek op worden. Ik had alles uitzag natuurlijk van het stuk en ja... de rockabilly muziek en dit genre had echt mijn hartstijl. En ik vind het gewoon heel mooi. Dus ik kom Ivo ook nog overal te zien. Hartstikke mooi. En zelfs laatst had ik nog bij het Rockabilly Fest een festje met Ivo's jongen mochten, Jackson. En ja, ik hoop je dat nog heel veel hier en daar nog eens even met hem jongen te kennen. Want dat is toch echt heel erg te gek. Nou jongens, dit weer dus mijn top 5 van favoriete musicals. Of musicals weet ik hem, ja, waarom hart van krijgen, zeg maar. Ik ben heel benieuwd, ga je mijn oren voor deze musicals action of ga je mijn oren favorieten? Laat het hieronder even weten. En check zeker even de link van de K-route. Echt te gek. Hey, ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet blauwtonk omheen en via het net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon. Want na je vlog. Hey hoi!